inderdaad, ja. Vroeger dacht ik dat mijn vader alles wist. Welke vraag ik ook had, hij had altijd het antwoord. Toen mijn ouders uit elkaar gingen, besloot ik om bij hem te gaan wonen. In datzelfde jaar begon hij aan een groot project. Hij wilde het leven van Jeanne d'Arc samenvatten in 12 schilderijen. Allemaal van exact zijn eigen formaat. Onze woonkamer veranderde in een atelier met overal verf, doek en het hout voor de spierramen. Toen de schilderijen af waren, heeft hij ze een jaar lang tentoongesteld. Uiteindelijk kom je hem daar vast te pakken, hè? Op het moment dat ik hem help met het opruimen van de expositie, zijn er slechts een paar honderd bezoekers geweest. En geen van de schilderijen is verkocht. Dus neemt hij ze tijdelijk mee naar huis. Echt Brecht, de Ruzebeuters. Ik heb een toelichting geschreven op de dingen die ik heb ontvangen. Okay. En nou ja, ik heb nog wat leningen uitstaan van particulieren die dan zo vriendelijk zijn om gereedschap te ondersteunen. En nou, wat ik nu even nodig ben, dat zijn ook expliciete bank- en giro-afschriften, waar de inkomsten die je hebt gehad op staan. Ja. Als ik naar de cijfers kijk, is het niet enorm op dit moment. Nee. Dus ik denk dat het goed is dat we deze periode voor 6 maanden gaan verlengen. Dat we in elk geval de kans krijgen om het wel levensvatbaar te maken. Want op grond van deze cijfers is het nog niet zo ver. Nee. Dat zou inhouden dat je dan weer terugvalt op de bijstandregeling. Ja. Ik probeer alsmaar ergens een tentoonstelling te realiseren. Mm-hmm. Dat was er wel bijna. Maar het is elke keer niet. Net niet. Wat ga je eraan doen dat het net wel wordt? Ja, wist ik dat maar. Ik zou bijna kunnen zeggen, ik heb van alles geprobeerd. Mm-hmm. En ik weet dat gewoon echt niet. Ik weet het echt niet. Ik zou het gewoon niet weten. Mijn vader riep me eens in de zoveel tijd bij zich. Altijd met dezelfde ernstige blik en dezelfde mededeling.
We gaan een zware tijd tegemoet, zei hij dan. De eerste keren schrok ik ervan, maar na een tijdje nam ik het niet zo serieus meer. We aten rijst met een ui of macaroni met een blikje champignonsoep. Geld voor verf of kwasten had hij altijd. Ook permitteerde hij zich af en toe een studiereis, in de overtuiging dat de oplossing van zijn problemen niet in Nederland lag, maar in het land van Jeanne d'Arc. He's ill. Yeah, unfortunately he is ill, yeah, because you've seen the smog and the city, it's very humid now, so unfortunately he couldn't come. I have spoken Mr. Bacchus in 2004 to get here an exhibition. So I spoke Mr. Backhaus and he told me, no, there's no possibility for an exhibition here in the museum. That's true, yeah. Come over 5 years later. Yeah. So here I am. So that was very clever. And the fact is that we have already a programmation for the 4 or 5 years later. So okay, I will make it's already booked. Over 5 years. Yeah. That's correct. That I would like that. Yeah. About 5 years. Then is it 2015 or 16? Yeah. Let's do it. Let's go for it. Okay, we'll see that. Als ik mijn vader vroeg hoe hij bij Jeanne d'Arc gekomen was, antwoordde hij dat het andersom was. Hij had niet Jeanne gekozen, maar zij hem, als een stem in zijn hoofd. Ondanks het zweefgehalte accepteerde ik de verklaring. Al sinds de schilderijen in zijn woonkamer staan, zegt hij dat hij ervan af wil. In de praktijk is er alleen maar bijgekomen. Schetsen, tekeningen of zelfs plannen voor maquettes. Op een gegeven moment kondigde hij aan dat hij ze in stukken wilde snijden. Keurig langs de lijnen die er toch al op staan. Met nog maar een kwart van hun oorspronkelijke grootte zouden ze beter verkoopbaar zijn. Omdat niemand intekent op het snijproject, besluit hij dat het nog radicaler moet. Jongen.
wel een warm chocoladecakeje. Dit was dessert in het restaurant. Dan kan ik lekker slagroom bij doen. Er zit warme chocola van binnen. Goed idee. Ja. Maar om een lang verhaal kort te maken, ik heb uiteindelijk 12 schilderijen gemaakt op basis van mijn 12 kleuren. En daar heb ik ruim 3 jaar over gedaan. Dus ik dacht, goh, zou ik nou niet een tekening kunnen maken waaraan ik kan uitleggen wat ik hoor. Als die viool iets te vertellen heeft en dat verhaal wordt steeds opgewonderder, wordt het steeds luider, wordt het steeds enthousiaster. Dus laten we zeggen, het verhaal wordt groter, terwijl ook de ruimte afneemt. Ja. En dat is eigenlijk ook heftigheid in klank of in dichtheid of zo. Of in, Dat kan ik me voorstellen, want eerst als je heel jong bent heb je nog weinig ervaring, weinig te vertellen. Waarschijnlijk brabbel je nog maar wat, maar steeds worden die lijnen duidelijker. En laten we zeggen, het rechtop staan is voor mij het duidelijkst. Maar als ik dat schema zie, dat doet denken aan iets wat ik in ieder geval zelf altijd doe voor een compositie. Namelijk zo beginnen. Oh, echt waar? Ja, want je loopt met een idee. En dat probeer je eerst zo specifiek mogelijk te krijgen. En dat lijkt heel erg op die tekening eigenlijk. Dus dat zijn ook fasen waar nog alleen maar associaties op staan. Het feit hoogtepunt, of climax. Of, en dan daar. En het begin daar. Ja, of geel of koper. Dat is fantastisch. Het zijn eigenlijk een soort restanten. Nu wordt het duidelijker. Ja, van die kleine... ja, wat zou het zijn? Dat kan met strijkers, hoor. Dat is gewoon eigenlijk een heel hoog... Ja, moet je horen. En dan ook dat doorjengelen ook. Ja. Dat vind ik echt... Het heeft bijna iets vervelends, ja. Ja, zo. Nog een keer. Nog een keer. Nog een keer. Ja. Echt dreinen. Dit Ja, veel te... Ja, nee, dat is hartstikke vervelend. Worden, hoor. Ja. En met alle blaasinstrumenten heb je altijd dempers. Dit zijn allemaal dempers. En die stop je echt letterlijk in de trompet. Of ook in een tuba of in een trombone. Je gaat gewoon waar het geluid uitkomt. En die doen iets met die klank.
In de 3 jaar dat mijn vader schilderde, is hij meerdere keren naar Frankrijk gegaan. Soms mocht ik mee als ik toch vakantie had. Hij vertelde 100 uit, we sliepen in de auto en meestal eindigde het met autopech. Ondanks de tegenslag bleef mijn vader altijd opgewekt en maakte hij een feestje van mijn eerste reis met de Thalys. Omdat hij nooit een instrument heeft bespeeld, vond ik het een geruststelling dat hij zijn symfonie niet zelf wilde gaan schrijven. Wel was hij vastbesloten om het 8e deel van het stuk, een gestileerde stilte, zelf te maken. In Frankrijk natuurlijk. Gratis muziek voor ons, Olivier. Ik weet niet eens. Dat is het enige wat je hoort. Misschien zelfs door instrumenten heen. Dus het verandert steeds van klank. Nu is de fluit. Ja, precies. Dat is en het gaat langzaam naar een... Alleen ze nemen elkaar heel zacht over. Ja. Dan komt er 1 klank bij. Komt opeens een fluit. Ik improviseer maar wat, hè. Komt de bas bij. En het is er. Vind je het eng om dat akkoord nu vast te leggen? Wat dat gaat worden? Dat denk ik niet, daarna maar op zoek gaan. ik moet het heel goed horen. En dan moet je gewoon... Hoe we het gaan doen is gewoon... Ik ga een paar suggesties geven. En je moet gewoon meteen zeggen wat je denkt. Je kan er ook voor kiezen om die te vervangen door deze. Het klinkt nog iets... Hoor je dit? De eerste was dit.
tweede is deze. Nadat Jeanne d'Arc de Franse koning aan de overwinning had geholpen, werd ze opgepakt. Een vrouw die zei dat ze haar instructies rechtstreeks van God kreeg, was op zijn minst een ketter en waarschijnlijk een heks. Toen zij in afwachting van haar veroordeling in de cel zat, hoorde ze de stemmen niet langer. De engelen die haar de hele reis hadden geleid, vielen stil. Komt uit die stilte. Dat gaat zo door. Dat wordt dus echt. Ik weet, het doet een beetje. Het is een beetje Stravinsky-achtig, maar dat akkoord dat komt steeds in al die dingen zo terug. En dat is gewoon heel wringend. En dat loopt uiteindelijk gewoon vast met. En moet je je voorstellen dat. Komen we bij Le Coupable uit. En die tonen die worden dus dit. En dat is eigenlijk die dingen die uit de mist gaan verschijnen. Hè? En een soort huilen of een soort misschien wel spijt. Maar dat weet ik niet. Je zult de saxen niet als sax herkennen, want die klinken ongeveer als verkoude eenden. Maar dat gaat weer in die. Het zou mij de moeite waard zijn als ik hier ook een week mag staan in die manifestatie. Ja, dat vind ik lastig. Ja? Ja, het moet geen one-man-show worden. Ja, hè? ik snap het al. 80 andere kunstenaars. Daar krijgen we een discussie. Hij mag met 12 grote en ik mag met een klein. Dat ligt een beetje daaraan, hè? Ja, vertel. Ja, het is hoe je denkt. Kijk, ik heb niet zo'n probleem als ieder jaar een kunstenaar extra voor het voetlicht zou komen. Joepie. Daar heb ik op zich geen probleem mee, waarom niet? 2 kunstenaars zelfs. Maar ja. Nee, ja. Het moet wel overlegd worden en het moet wel ingebed worden in het verhaal wat we al hebben. Dus het idee op zich, dat lijkt me wel wat.
Waarbij ik wel aanteken van, ik ben wel de voorzitter en Martin is dan ook in het bestuur. Maar we zijn met z'n 5. Dus, Maar dit zijn de 12 schilderijen. Daar horen 12 lino-snedes bij. Ja. Dit is een schets uit de misschien wel 50, 60, 70 schetsbladen die ik gemaakt heb. Dit is een gebouw wat voortkomt uit de compositie. Dit is nog nooit vertoond, op heel de wereld niet. Joepie, ik ben een reclame aan het maken, dat weet ik. Maar Harlingen is de eerste plaats ter wereld waar er een première van start gaat van een buitengewoon uniek experiment. Ja, maar dat is een zaak van ons, hè, denk ik. Ja, nee, ja, maar ik bedoel, als je steeds voor dat mijn schilderij... mee bemoeid, hoor, maar... Oh, ik zou er graag mee bemoeien. Ja, maar, dus op zich... maar dat doen we niet. Nee, maar stel zondag deze schilderijen hier en dan heeft hij volkomen gelijk dat hij zegt, ja, wat doe ik met die andere 80? Nee, het is andersom. We hebben die 80. Ja? Wat doen we dan met u, hè? Ik heb wel jaren... Al jaren heb ik nauwelijks iets verkocht. Dus in die zin, als er dan zich iets voordoet, dan denk ik, eindelijk. Want ik blijf alsmaar bedelen. Dat vind ik uiterst moeizaam. Niet dat ik dat... ik heb het heel vaak gedaan en dan word je toch weer afgewezen. En daar raak ik van depressief eigenlijk. Want ik krijg het niet uitgelegd. Dus, nee. Ik krijg het niet in 3 zinnen uitgelegd. Ja, we merkten vorige week dat eigenlijk inderdaad... Of ja, toen heb ik dat voor de eerste keer meegemaakt. En ik moet gewoon eerlijk zeggen dat ik gewoon een beetje schrok. Omdat ik gewoon zag wat er gebeurde. En ja, ik denk dat ik eigenlijk even wacht met verder schrijven aan het stuk... totdat er zicht is op een uitvoering die volkomen recht doet aan het stuk. Ja. En waar het volkomen tot recht komt. Ja. Maar eerder even niet, want straks dan heb ik bijvoorbeeld ook andere projecten niet gedaan. Dan komt er uiteindelijk, dan zit ik straks met een partituur. Prachtig, maar... En die kan ik dan boven mijn bed hangen. Ja, zo heb ik ook nog wat werk in de voorraadkast hangen. Ja, en dat wil ik echt voorkomen. Maar ik ben het wel met je eens. Ja. Nou, dat is wel fijn, ja. Nee, je hoeft je daar... Ik bedoel, het voelt voor mij niet vreemd aan dat je dit ook zegt. Tuurlijk niet. Zelfsprekend. Dus, ja. Nee. Ja. Vroeger dacht ik dat mijn vader alles kon. Nu denk ik wel eens, als je echt van die schilderijen af had gewild, dan was je ze al lang kwijt. Het is hem niet gelukt een uitvoering te regelen. Niet in Rouen, Orléans of Harlingen. Ook zijn muziekstuk is er nooit gekomen. De kerk heeft Jeanne d'Arc verbrand. Mijn vader neemt het ze tot op de dag van vandaag kwalijk. Waarom zou je iemand veroordelen die luistert naar stemmen in zijn hoofd? Is het niet al erg genoeg als de engelen zwijgen als je er bijna bent?